In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Prachtige dag vandaag. Ik heb eigenlijk helemaal geen zin om wat te doen überhaupt. Ik zit hier met een bakje koffie, wat kan mij nou gebeuren? Maar ik moet zeggen, ik kan toch niet nalaten om u deze blauwe parel te laten zien. Hebben jullie hem gezien? Daar staat hij. Kom. Ik laat het u zien. De BMW 503. Wat een schoonheid. Een idee van Max Hoffman. Wilt u weer weten wie Max Hoffman was? Hij klinkt zo Duits als de pest, maar het was een Amerikaan. Het was de importeur van Europese auto's. Mercedes, Porsche, BMW. Hij zei bij BMW in 1956, jongens, jullie verliezen de markt. Want Mercedes kwam met die 300 SL en die 300 vleugeldeur. Jullie verliezen de markt, jullie moeten wat bijzonders gaan bouwen. En 503 kwam hieruit voort. De 503 coupé en cabriolet. Het was een prestigieus object. Maar het was de grootste verliespost die BMW ooit gehad heeft, deze auto. Want Max Hoffman zei, dit is hem, hartstikke mooi jullie het bedacht hebben. En zeker meneer Goetze, die mocht hem tekenen. En die zei, heel mooi wat jullie bedacht hebben, maar hij mag niet meer dan $12.500 kosten. In die tijd natuurlijk, dat begrijpt u wel. Uiteindelijk kostte die bijna $30.000. En er werden er maar 413 van verkocht. Inclusief de cabriolets. Ja, commercieel natuurlijk een ramp. Dat begrijpt u wel. Staat tegenover. Er zijn er maar 413 gebouwd en daarom is hij nu heel bijzonder. Hij was toen heel bijzonder. $30.000. Kocht toen een kasteeltje voor, hè. En hij is zo mooi. Oh, kijk dan toch eens aan die lijnen. Hij is echt mooi. En die productie, waarom dat hij zo duur werd, dan kon die Duitsers, die zijn natuurlijk perfectionisten. Hè? Het moest allemaal, dat is het beste of niks. U weet, het moet allemaal perfect. En daarom werd die auto zo duur. Want elke keer kwamen ze tot de ontdekking dat het nog beter en nog mooier en nog fraaier moest. Kijk, die afwerking is. Ja. Dat kunnen alleen die Duitsers geloven nou maar. Auto's hadden een coupé, met name coupés. Het hoeft niet altijd coupés te zijn, maar vaak in die jaren had je een ander kleur dak. Ik vind dat heel mooi bij die auto's. Hier kun je je vasthouden. Vasthouden jongens, papa geeft gas. Onzin ding eigenlijk, hè. Maar ja, hij zit erin. Stuurschakeling. Al die mooie knopjes. Alles deugt, alles klopt. Kijk, zo mooi. Hier zit als het goed is gereedschap in. Kijk. Voor het geval, dat is typisch BMW, die had al de gereedschap bij zich. Maar die dingen gingen niet stuk. Geloof me nou maar. Dat hebben ze niet gedaan. Ziet er wel heel goed uit overigens. Al zeg ik het zelf. Ja, je moet jezelf ook een beetje kietelen, niet? Als je er zelf niet in gelooft, wordt het niks. Kijk, je haalt het ding in je kop en je donder om boven 3000 toer te rijden met deze auto. Want dit is zo'n chique auto, dit is echt een herenauto. Hier hoor je ook een beetje met een corbilletje in te zitten. Kijk, je hebt weliswaar 3,2 liter met 200 pk, maar die wil je helemaal niet gebruiken. Want het is helemaal niet nodig. Want het is gewoon zo'n relaxed auto. Je hebt geen behoefte om daar überhaupt gas mee te geven. 3000 toeren. En die stuurschakeling, ja, ik ben dat gewend. Ik heb heel lang vroeger 504 Peugeot gereden en ja, de stuurschakeling. Ik vind het heerlijk. Het heeft wat. Het is een beetje nostalgie, stuurschakeling. Het leuke aan deze auto's, ik vind dat stuur, dat vind ik helemaal fantastisch. Kijk nou eens, met die ribbeltjes, dat je vooral niet uit mag glijden. Het is grip op het stuur. Al die mooie knopjes. Dat mooie, dikke, vette leer. Echt dat. Alles straalt kwaliteit uit en alles straalt rust uit. Het is een hele chique auto. Dus je moet hem ook chic behandelen. Met een beetje liefde. Niet te hard rijden. Normaal heb je die behoefte om die achtcilinder te horen. Maar die achtcilinder die brult niet, die bromt. En dat is het verschil. Je hoort hem.
En normaal hoor je een achtste, kloppend lawaai en een hoop gedoe. Gematigde achtscilinder heet dat.